Welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6 bij dit filmpje dat gaat over het examen van 2023, zoals je daar kunt zien. En als je het achteraf wilt opzoeken, dan is het ook handig dat je het weet dat het gaat over tijdvak 2. Essa aqui te consoni pergunta 17 e mitaleza agora aqui é introduction. Gebruik bron 3, hier zichtbaar. De gebeurtenis, geïllustreerd in bron 3, wordt beschouwd als de aanleiding van de Eerste Wereldoorlog. Dus wat je daar kunt zien, wordt over het algemeen beschouwd als de belangrijkste oorzaak, de aanleiding van de Eerste Wereldoorlog. E causa principal. E pergunta, omschrijf, describi, de gebeurtenis die in deze bron wordt aangegeven. In Hollandes wordt de bistambe weergegeven. Dus omschrijf de gebeurtenis die in deze bron wordt aangegeven. Inclui de descripción, quem ta assassina, quem ta tirador, e que hora dia luni e anya e sucesso aqui a Tumaluga. Verwerk je omschrijving wie vermoord wordt, wie de schutter is, waar en wanneer, dag, maand en jaar deze gebeurtenis plaatsgevonden heeft. Corda è importante bota describi. Het is belangrijk dat je beschrijft. Ik contesta. Op 4 juni 1914 schiet de Servische nationalist Gavrilo Princip de Oostenrijks-Hongaarse troonopvolger Frans Ferdinand en zijn vrouw Sophie in de Bosnische hoofdstad Sarajevo dood. Dit is een omschrijving, dat kan zijn in meerdere zinnen of een goed uitgewerkte lange zin. En dit is wat je moet herkennen in deze bron, waarin je ziet Frans Ferdinand, waarin je ziet Gavrilo Princip, de Servische nationalist die Frans Ferdinand vermoordde, en zijn vrouw Sophie. En dat gebeurde allemaal in de Bosnische hoofdstad Sarajevo. Met de spera e video aqui tá klaar. Ayo e take it out.